Een hele goede dag allemaal. In deze video wil ik jullie meenemen in iets speciaals. Shimano heeft eindelijk de nieuwe XTR groepset gelanceerd. Deze groepset is 7 jaar geleden naar 12-speed gegaan, maar sindsdien is er eigenlijk heel weinig veranderd. Er is eigenlijk niks veranderd. SRAM is intussen met allemaal wireless groepen gekomen, draadloze groepen. En Shimano is echt wel flink achtergebleven. Dit zie je ook wel in de verkoopcijfers van Shimano en SRAM. SRAM is gestegen en Shimano is in dat opzicht gedaald. Maar nu, eindelijk is Shimano uitgekomen met een nieuwe XTR groepset. Dit is de high-end groepset van de mountainbike range van Shimano. Ja, het is echt geweldig. Een mooie groepset. Alles ziet er gewoon tip-top uit. Ik ga jullie alles laten zien wat hier op tafel ligt. Vervolgens het gewicht meten, wegen, alle features uitleggen. En uiteraard komt er nog veel meer. Want wij mochten mee naar Shimano in Altea. Dit was een Shimano Ride Camp vanuit Europa georganiseerd. Hierbij wilden ze eigenlijk de fietsenmakers meenemen in een soort opbouw naar een release datum. Normaal gezien worden alleen de grote merken echt meegenomen. Maar nu werden wij dus meegenomen in dit moment. Dat was echt super gaaf. En deze video komt morgen online. Dus druk zeker op de knop abonneren, want dit wordt echt een leuke video. Daarnaast ga ik natuurlijk alles nog los uitleggen. We hebben nog een mooi frame. Ons nieuwe frame opgebouwd met de XTR groepset. Alles tip-top in orde. En dit wil je zeker ook meemaken. We gaan als eerste mijn pet opzetten. En dan gaan we alle onderdelen los filmen en eventjes wegen. En dan ga ik jullie uitleggen wat de nieuwe features zijn. Ondertussen dat ik alles laat zien. Let's go! Wanneer we nu naar de interieur gaan kijken, ziet deze er gewoon super gaaf uit. Hij ziet er misschien in eerste instantie wat bombastisch uit. Maar logisch, want de motor zit van binnen en de accu zit van binnen. Dus hij moet natuurlijk best wel grof zijn. Daarnaast heeft hij allemaal nieuwe features. Dus hij is dus draadloos geconnect met de shifter. Daarnaast heeft de derailleur een replace modus. Dat betekent dat hij automatisch naar binnen schiet en weer terugschiet wanneer hij tegen een steen aan zou komen. Dit wordt dan ook onthouden in de derailleur. De derailleur heeft 2 klutchen aan de binnenkant zitten. Dit zijn de veren die de derailleur op spanning houdt. Daarnaast zijn er 2 verschillende kooien, een korte en een lange kooi. Dit is de korte kooi. Het totaalgewicht van de derailleur plus batterij is 412 gram. Wanneer we nu naar de shifter gaan kijken, zien we dat de shifter vrij klein is. Deze is mooi en compact. De shifter heeft 2 knoppen. Je kan zelf de knoppen bedienen en je kan natuurlijk zelf de knoppen veranderen en instellen. Daarnaast kan je de knoppen nog draaien. Het is natuurlijk super handig en super makkelijk om deze in te stellen op jouw positie. Als laatste heeft de shifter een 1632 batterijtje. Deze kan je zelf verwisselen. Het totaalgewicht is 98 gram. Wanneer we nu naar de remhendel gaan kijken, heb je 2 verschillende remhendels. De 9200 en de 9220. Jullie zien nu de 9200. Deze lijkt eigenlijk sprekend op de oude versie. Maar de 9220 is een compleet nieuwe remgreep. Deze kan je zelf stellen en zelf meer druk en minder druk geven. En dit is natuurlijk super handig om alles te kunnen bepalen. Wanneer we het totaalgewicht bekijken van beide remgrepen is het 152 gram. Wanneer we nu naar de remklauw gaan kijken is deze niet super veel veranderd. Maar wat wel heel belangrijk is, dat ze nieuwe olie gebruikt hebben. Ze gebruiken nu LV olie. Dit is een compleet andere olie dan voorheen, dus let hierop. Het totaalgewicht van beide remklauwen is 242 gram. Wanneer we nu de remschijf gaan bekijken is deze exact hetzelfde als de race. Dus CL900. Het totaalgewicht van beide schijven is 273 gram met 180 mm schijven. Wanneer we nu het crankzak gaan bekijken is deze hetzelfde opgebouwd als de oude 12-speed. Alleen het design en het gewicht zijn veranderd. Hij is lichter geworden en heeft een ander design gekregen. Het gewicht van de complete crankset is 517 gram. Wanneer we naar het voorbeeld gaan kijken is deze veranderd. Hij is lichter gemaakt en heeft een betere lijn voor de ketting. Daarnaast heeft het voorbeeld verschillende keuzes in vertandingen.
28, 30, 32, 34, 36 en 38. Dus een ruime keuze voor ieder wat wils. Het kettingblad is nu 64 gram. De cassette is ook echt een verbetering tegenover vroeger. Deze cassette is 9,45. Dat betekent dat je nog zwaarder kan rijden met je cassette. De cassette is deels van titanium gemaakt, dit is vaker bij XTR en hier wordt natuurlijk het duurste materiaal voor gebruikt. De oude cassettes zijn ook nog te gebruiken, want het is 12-speed. Het totaalgewicht van de cassette is 330 gram. De ketting is daarnaast hetzelfde gebleven. Hetzelfde als Durace en hetzelfde als de oude XTR 12-speed. Met een totaalgewicht van 268 gram. Daarnaast zijn er nieuwe XTR pedalen uitgekomen. De pedalen zijn misschien niet super belangrijk, maar er zijn nieuwe schoonplaatjes en hier ga ik later nog een video over maken, want hier zijn er verschillende mogelijkheden mee om in te klikken. Het totaalgewicht van beide pedalen is 320 gram. Wanneer we nu alle spullen zijn doorgelopen, is het totaalgewicht 2356 gram zonder pedalen. Daarnaast zijn er natuurlijk heel veel nieuwe features en nieuwe leuke dingen en hierover later meer. Oké, we hebben dus alle onderdelen gehad. Maar wat nu echt belangrijk is, dat je de juiste olie dus in de nieuwe remsetten gaat doen. De nieuwe LV-olie is dus anders dan de vorige hydraulische olie. Deze is dunner en beter bestand tegen koude omstandigheden. Maar je kan dus niet de olie gaan uitwisselen. Je kan niet zeggen van nou dat deze beter is, stop ik hem in de oude remset. Nee, dat moet je niet doen. Deze is specifiek voor de nieuwe remsetten en die andere is specifiek voor de oude remsetten. Dus let die zeker op. Daarnaast is deze oranje en die andere is een beetje roze-rood van kleur. Dus je ziet het wel aan de kleur uiteraard en pak de goede olie. Voor de rest zijn alle onderdelen natuurlijk super mooi. Het complete gewicht valt eigenlijk ook wel mee, vind ik zelf. Maar uiteindelijk, een cassette is natuurlijk zwaar. Daarnaast in het interieur ook wel wat zwaarder. Alle ontwikkeling ga ik jullie dus meenemen. Heb je zelf een idee van, of heb je tips van mij om de video's op het juiste tijdstip te plaatsen? Laat het dan vooral weten in de reacties. Ik ben eigenlijk wel benieuwd. Voor mij is het soms heel lastig, omdat ik niet weet wanneer de video's geplaatst moeten worden. De ene keer denk ik van nou, dan plaats ik ze allemaal achter elkaar. En de andere keer denk ik, laat ik er weken tussen. Dan heb je een idee van wat het beste is en de beste strategie voor mij. Ik heb dus een aantal video's klaarstaan. Ik heb allemaal verschillende onderwerpen natuurlijk uiteraard. En dat kun je natuurlijk zien, allemaal nieuwe onderdelen. Maar ik wil niet alles in één keer erop zetten dat jullie echt overload worden met de video's. Dus ik wil het wel een beetje verspreiden. Daarnaast komt er morgen wel een leuke video online. Deze heb ik al lang gepland. Deze is van Spanje toen destijds in Altea. Dus morgen om 6 uur, of als je vandaag de video kijkt om 6 uur, komt er een heel leuke video online. Deze zou ik zeker gaan kijken en eventjes voor gaan zitten, want deze video duurt voor mij een klein half uur. Kan je lekker op de tv aanzetten en eventjes lekker ontspannen wanneer je deze gaat kijken. In ieder geval, abonneer zeker daarom, ook voor de nieuwe video's. En dan zeg ik later en tot ziens.